Welkom alle to de Fries Pottiche Jetoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en vandaag wil we mijn Säwende Korden leren. Laatst leerden we van 3 Säwende Korden. Nu wil we wesse andere ook leren. De grondtoon voor de Säwende A-kaart is de A-noot. Om de Säwende A-kaart spelen, moeten we onze tweede vinger op de tweede hakknop van de vierde droot en onze derde vinger op de tweede hakknop van de tweede droot. Hier spelen we bloos de eerste 5 dreed. Dan heet zich dat zoals dit. Wil we dit dan nu toepder spelen. De grondtoon voor de Säwende I-kaart is I. Om de Säwende I-kaart spelen, moeten we onze tweede vinger op de tweede hakknop van de vijfde droot en onze eerste vinger op de eerste hakknop van de derde droot. Dan heet zich dat zoals dit. Einje doen bloos verval de I-kaart model merken en nog een vierde vinger op de derde hakknop van de tweede droot. Dan heet zich dat zoals dit. Dat is übergoed, wanneer we bloos den eersten Weich spelen. Wel we de Säwende I-kaart toepder spelen. De grondtoon voor de Säwende C-kaart is C. Om de Säwende C-kaart spelen, moeten we onze vingers krijgt zo hand doen als voor de C-kaart en dan bloos nog onze vierde vinger op de derde hakknop van de derde droot. Hierdoor we waren bloos de eerste 5 dreed spelen en dan heet zich dat zo als dit. Wil we dit toepder spelen. Je warten dort vielleicht an, dort wir han nicht von der Säwende F-kaart geredet. Dit is wils dit wat Mosiah wenig gebruikt, en dat is schwer te spelen. Weil wir dann diese Karten even, ook die met onze andere Karten taubstellen.
1, 2, 3, 4. 1, 2. Ein, zwei, drei, vier. 1, 2, 3, 4. Ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei. 1, 2, 3. Ein, zwei, drei, 4. Ein, zwei, drei, 4. Sehr Dankeschön für das Zusein und für interessiert sein an diese plottige Lektionen auf YouTube. Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr jeweilig den roten Subscribe-Knopf drücken, sodass ihr das leicht antwortet, wenn die nächste Lektion ready ist. Allweiter Dankeschön, Gottes Segen mit euch alle.